Wat leuk dat jullie er allemaal zijn. Nou, aan deze kant gaan we dit leuke paaseitje maken. Jullie gaan dit schattige paaskuikentje maken. Zo, wil je dit er ook bij of niet? Lin, wat ben je moet mooi zien? Een paaskuikentje en hele mooie paaseieren schilderen. En dat had je ook betocht? Ja, samen met mijn man. Ik ben Lin Koemans, 11 jaar oud en ik heb een knutselclub opgericht. En hoe bist op het idee gekomen? Ik liep langs het burgemeester, zeg maar langs het huis van het gemeentehuis. En toen dacht ik van, nou ja, misschien kan ik het hier proberen, want ik wou best wel lang een knutselclub. Ik hou van knutselen en ik vind kinderen ook leuk. Toen ben ik gewoon naar binnen gelopen en heb ik het gevraagd. Zo, op school deel ik briefjes uit en ik hang ook een beetje rond Gorredijk en Drachten en hier een beetje Zwaag. En dan kan je je aanmelden via een mailadres, voorkidsdoorkids@gmail.com. En ik heb ook een Facebookpagina en dus daar zet ik alles ook eventjes op. En het entree is €1,50, maar dat gaat niet naar mezelf, maar dat gebruik ik dan weer voor nieuwe knutselspullen en zo. Oh, je hebt het al aardig goed gedaan. Misschien waren mijn pootjes ook iets te moeilijk, hè? Bist u zo'n ondernemer? Ja, ik vind het heel erg leuk. Hoe komt dat? Dat weet ik dus zelf eigenlijk ook niet. Mijn vader is niet echt ondernemend. Mijn moeder heeft wel een eigen bedrijf ook, van Tai Chi, dus dat is misschien van mijn moeder. Wist al was het letter worden worst? Ondernemer. Maar ik weet nog niet in wat, maar ik denk dat ik de knutselclub wel wil blijven onderhouden.